Goedemorgen iedereen, op deze 18 april 2020. Ik ben hier aan de locatie van de Havenfort Parking. Het is omstreeks nu 9 uur in de morgen op deze zaterdag. Zoals hier gewoonlijk het verkoop van de broodjes. Dat de afstanden worden gerespecteerd. Zeg, je hebt natuurlijk ook onmiddellijk lange files. Dus hier is de mogelijkheid om je broodjes af te halen. Het is een soort mobiele bakkerij. En dan aansluitend het stationsplein. En nogmaals, dus de grensovergang met België is afgesloten. Toch tenminste theoretisch. Ik zeg, het is verboden van te komen nu. Als dagtoerist om je aankopen te doen. En dat geeft wel het verschil. Ik zeg, je ziet duidelijk minder volk. Maar dat is natuurlijk ook wel de bedoeling. Dus hier het blok van de Jumbo 2 winkel. En hier het andere blok. Dus ook zo dadelijk gaat de karwei, doe het zelf, zaak open. En ziet dus wel degelijk heel weinig volk. Ik zeg voor de zaterdag, zoals ik getoond heb op de andere video's. Je hebt het lokale volk die nu komt in de week tussen 8 en 9 uur. En dan zie je toch wel in het weekend heel weinig volk nu. Hè? Mensen kunnen natuurlijk ook wel komen op latere tijdstippen, maar toch, die drukte is er niet. Dus rechterkant hier Jumbo winkel. En dan de Albert Heijn recht voor ons. En hier doorgaand verkeer in België. De markering, maar het is inderdaad bijzonder rustig natuurlijk. En ook ja, de binnenstad Hulst kennen we. Ook heel rustig. En aansluitend ook de Aldi-winkel. Het is ook duidelijk te zien, ik zeg iedere keer, de bevoorrading is er aanwezig. Je kan ook zien in de winkel dat alles aanwezig is. Ik zeg, zelfs de bloem is terug.
Wel met de vermelding 3 of 4 pakken per klant. Een beperkt aantal mogelijk mee te doen. Dat men niet meer die effect heeft van die lege rekken. Voor de beste mensen was hier een korte blik. Nu is het 9 uur al. Hier de stationsplein Hulst. Zeeland, Nederland. Tot later.